Goedemorgen, het is vandaag zaterdag 17 juli. Mijn kat heeft besloten dat ik wakker moest worden, want die waren echt een heleboel opsteld aan het zetten, had ik het idee. Die rende heel hard rond. Hier is een slachtoffer gevallen. Dat was jij zeker? Ja, dat denk je wel. Oh, oh, oh. Mijn arme cactusje, Trappy. Oh, nu is er weer een bloemetje af. Ja, 1, 2. Extra stofzuigwerk vandaag. Ik heb alweer zo lekker geslapen en ook weer echt heel erg levendig gedroomd. Misschien komt dat toch dan ook wel van die meditatie-app, zit ik dan te denken. Maar ik droomde dus dat ik op een muziekschool zat. En ik was helemaal blij dat ik eindelijk een soort van de droom van mijn leven had en dat ik op een muziekschool zat. En toen kwam ik er gedurende de dag achter dat het alleen maar dansen was. En op een gegeven moment vroeg ik dus aan een van mijn klasgenoten. Ik zeg, is het alleen maar dansen? En zij zei, ja, ja, ja. Ik zeg, oh, ik zeg, maar dan zit ik helemaal op de verkeerde school. Want ik kan helemaal niet dansen en ik wil juist zingen. Zingen is wat ik leuk vind. En toen zei het meisje, ja, dan moet je even naar de directeur. Bla, bla, bla. Nou, het, ik weet het niet. Maar ik zit niet op een dansschool. Ik ben gewoon thuis. Het is super lekker weer vandaag. Dus één ding is zeker. Ik moet even een wandeling op mijn planning zetten. Wij hebben geen boek meer. Ik wou zeggen, anders neem ik misschien gewoon mijn boek mee. En dan ga ik bij het dichtstbijzijnde park gewoon even een half uurtje lezen. Maar ik heb al mijn boeken uit. Dus ik moet ook even vragen of ik toevallig bij mijn moeder kan komen eten. Morgen of zo. Laat ik dat eerst even doen. En volgens mij, ik ga nu mijn laptop openen. Het is vet spannend. Maar ik had gisteren bijna 3.500 abonnees. Of wel te verstaan, ik moest er nog letterlijk 1. Dus misschien hebben we het nu wel. Daar gaan we. Precies ook. Oh my god. Yay. 13.5 ziet er zo mooi uit. Ik ben echt heel, heel, heel erg blij. Deze dag kan niet meer misgaan. Ik ben dus gisteren bij Birdie geweest en we zijn ook heel even in de stad geweest. Omdat zij vertelde mij dat ze een broek had gezien. En ik zei, ja, sorry, ik zeg, die moet ik hebben. Zei ze, nou, dan kom ik naar de stad en dan gaan we daar even lekker Mackie eten. Het is toch altijd beter dan bezorgen, want je kunt haar dus wel thuis bezorgen. Maar dan is het toch altijd, het is een beetje hetzelfde als McDonald's meenemen. Is het net niet, omdat het gewoon heel snel slap wordt. Het is niet van iets fast food, moet snel opgegeten worden. Maar conclusie, de stad ingeweest. En ik heb 2 dingen gekocht. Deze stokjes bij de Primark, want die ruikten echt te lekker. Die roken echt heel lekker. Net wakker. Pardon. €3,50 en de broek. En ik heb hem dus nog niet gepast. Oh, ik heb nog iets gekocht trouwens. Maar ik vond hem zo leuk. Dit is ook een white leg. Hij ziet er wel iets minder wijd uit dan die roze. Maar ze hadden deze dus ook in de roze kleur die ik van de Zara heb. Echt bijna 1-op-1 dezelfde kleur. En in plaats van €30 is hij maar €21. Ik heb hem nog niet gepast. Ga ik nu doen. Maar ik vond deze kleur ook zo leuk. Kijk nou even. Hij lijkt lichter op beeld. Hij is meer geel. Hoe ga ik dat overbrengen? Weet ik niet. Nee, nou, hij is geler. Hij is geler dan op beeld, maar hij is fantastisch. Dus ik ga hem nu gelijk even passen. En even denken hoor. Oh ja, ik had nog iets gekocht. Super basic, maar ik was helemaal verbaasd. Want je kunt dus bij de Zara tegenwoordig zelf afrekenen. Heb je zo'n zelf
scankassa. En ik was helemaal, wat? En dan leg je dus je kledingstuk in een box en dan scant die automatisch. En dan kun je gewoon afrekenen. Je moet dus ook zelf het beveiligingsdingetje, hoe noem je dat? Het alarm eraf halen. Maar het ging allemaal goed. Het was even een beetje struggelen met het alarm, maar het is gelukt. Ik heb dit basic topje gekocht. Die had ik van de H&M. En die kon ik dus niet meer vinden. En dat had ik volgens mij in de vlog wel verteld. Er zaten gaten in, dus die wilde ik nog een keer. En nu zag ik dus deze en die was €3,95. Dus die heb ik gelijk meegenomen. Ik heb een maat M, nou dat zal wel goed zitten. Maar ik kan hem eventueel even gelijk bovenop de gele broek aandoen. En that's it. Dus ik ben zo benieuwd. Ik ga hem gelijk aantrekken. Ik vind hem fantastisch. Ik denk dat je de kleur nu ook iets beter ziet. Maar ik vind het meer een straight leg dan een wide leg. Bij wide leg heb ik dan toch meer echt het uitlopende. En deze loopt eigenlijk, nou ja, toch wel echt recht naar beneden. Maakt hem niet minder leuk. Maar dat betekent wel dat die roze dus eigenlijk niet één op één is die ik zag hangen. Want die had ook deze wide leg. Maar ik vind hem echt super, super mooi. Ja, echt love it. Ja, het topje is gewoon echt mega basic. Maar zo handig om te hebben. Die draag ik zoveel. Zeker met dit soort weer. Maar voor vandaag, jongens, wonder boven wonder, is deze broek gewoon te warm. Dus, maar dan kan ik hem mooi even wassen. Ja, hij is nog steeds geler dan hij op beeld laat zien. Laat me het nog één keer zeggen. Kijk naar hoeveel papier er alweer is. Oh, ik schaam me er gewoon een beetje voor. Dat is toch niet normaal? Nou. Het goede nieuws is dat het morgen aan de weg gaat en maandag wordt opgehaald. Dus dan kunnen we weer een nieuwe lichting vullen en is het eindgoed al goed. Ik heb deze jurk aan trouwens. Lekker zwierig. Dan kan ik straks lekker op mijn balkonnetje. Op een laptopje. Hij ruikt echt weer heerlijk. Kijken of die ook een beetje gelukt is. Jawel. Nom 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 nom. Eet smakelijk. Ik probeer een campagne op te nemen. En ik moet dus een bepaald aantal zinnen uitspreken. En het lukt gewoon niet. Ik had net echt gewoon een slappe lach van mezelf. Omdat ik zo over woorden aan het struikelen ben. Dat ik dacht, waar ben ik in vredesnaam mee bezig? Dus ik heb besloten het heel even op te geven voor nu. Echt, jongen. Soms denk ik echt, juist dus als het zo op een rijtje staat. Ik ben beter in gewoon spontaan lullen, weet je wel. Maar hier moet dus specifiek die woorden moeten erin voorkomen. En dan lukt het dus niet. Dan ga ik een of andere... Lukt niet. Maar in ieder geval... Ik dacht, dat betekent dat ik maar heel even gewoon pauze neem nu. Eventjes achter de laptop vandaan, achter de camera vandaan. Wel gewoon met jullie, gezellig. En dat we de zon even op gaan zoeken. Ik heb dus best wel zere voeten van gisteren. Want gisteren hebben Burry en ik echt 12.000 stappen gelopen of zo. Dus ik dacht, misschien ga ik wel even lekker fietsen. Wat vinden jullie daarvan? Fietsen is ook gezond en ook lekker in het zonnetje. Kijk nou, een verlaten speeltuintje op een zaterdagmiddag in de volle zon. Wie had dat gedacht? Dat bankje ga ik mooi eventjes zitten. Ik heb gewoon niet eens een zonnebril bij me. Oh, dit is zo heerlijk. Man. Vanavond is darten. Ja, jongens. Het is eindelijk weer zover. Ik hoop dat jullie me goed horen. Maar, oh, weet je wat trouwens nog hilarisch was? Moet ik aan denken, want ik zie nu het mondkapje in mijn tas zitten. Gisteren. Ik ging dus naar Birdie en ik stond op het station. Gewoon daar relaxed tussen al die mensen. En ineens zie ik iemand zijn mondkapje opzetten. En ik zeg echt hardop. En drie mensen kijken me aan. Ik zeg, oh sorry. Ik zeg, ik was helemaal vergeten van die mondkapjes. Ben ik helemaal niet meer gewend. Gelukkig had dus iemand nog een reserve mondkapje mee. Gewoon zo'n medische. Dus hier, ik heb er nog wel één. Ik zeg, oh dankjewel. Ik zeg, wat dom. Maar ja, ik reis natuurlijk niet zo heel veel met de trein. En voor de rest heb je hem eigenlijk niet meer nodig. Dus ik was het al zo ontwend. Maar... anders had ik gewoon weer naar huis gemoeten en dan had ik er eentje op moeten halen. Dat is echt een van de dingen die ik zo niet mis. Als dat terug zou komen, dan zou ik echt, nou ja, niet reizen, zou ik nog veel verdrietiger van worden. Als ik dan hoor dat er nu alweer reizen naar Spanje zijn afgezegd, dan denk ik, oh, ik dacht dat we de goede kant op gingen. Maar ja, als het dit weer is in Nederland, kun je ook gewoon op een verlaten speeltuintje op een zaterdagmiddag plaatsnemen en genieten. Wel je zonnebril meenemen. Conclusie. Hele leuke jurk. Lekker flowy, lekker zomers. Niet voor op de fiets. Erg Marilyn Monroe op de fiets. Ik denk dat ze ongeveer 5 tot 10 mensen mijn mooie rode ondergoed hebben gezien. Oh, oh, oh. Nou, en dan weten we dat ook weer. Het was wel heel fijn.
Ik ga lekker lunch voor mezelf maken. En dan duik ik achter de laptop. Ik heb even lekker een broodje voor mezelf afgebakken. En wat ik dus tegenwoordig heel veel drink, is deze die Godric had gekocht. En dit, bloedsinaasappel grapefruit van Slimpy. Hij komt bij de Albert Heijn XL vandaan, maar volgens mij hebben Slimpy bijna overal wel. Deze smaakt dus echt naar dat drankje wat Godric altijd koopt. Van Vitamine Wellcare volgens mij. Dit is zo lekker. Het is echt een aanrader. En je hebt maar heel weinig nodig om veel smaak te geven. En love it. Ik ben er echt helemaal aan verslaafd. Je kunt het wel zien, want de fles is al bijna half leeg. En Godric is niet zoveel thuis, dus. Het moment dat ik besloot dat ik wel eens lekker kon gaan genieten op mijn balkonnetje, is er eigenlijk geen zon meer. Hier ergens. Nee, zelfs dat niet. Dus ja, dan ga ik maar gewoon binnen. Er staat ook echt een harde wind. Er staat een harde wind, Strappy. Oh ja, het is niet lekker hè. Maar jij wil, mag je wel lekker buiten blijven hoor, schat. Geen probleem. Dus dan ga ik maar gewoon mijn hula hoepje erbij pakken voor vandaag. Want ik heb nog een lekkere chocoladereep liggen. En ik kan je vertellen, die gaat vanavond tijdens het darten wel mee naar de bank. Over darten gesproken. Ik ben echt benieuwd. De eerste wedstrijd is gelijk een Nederlander. En ik ga natuurlijk mijn groene appeltjes shirt aantrekken, dat snap je. Het wordt de allereerste keer dat ik in vol tenue darten ga kijken. Dames en heren, we zijn er klaar voor. Ik zou de achterkant willen laten zien. Wacht, laat ik jullie even ergens neerzetten. Ja, ja! Ik heb hem wel opgeknoopt om iets vrouwelijker te maken, weet je. Maar hij staat me goed, weet je. Hij staat me toppie. En ik ga gelijk even een ijsje voor mezelf pakken. Ik heb dus best wel laat geluncht. Tenminste, het was 2:30 of zo. En heb ik nog geen honger. En ik heb ook totaal geen zin om te koken. Dus ik dacht, dat groen staat me beter dan Michael. Nee, dat kan ik niet maken. Dat kan ik niet zeggen. Maar ik moet zeggen, het staat me wel goed. Dus ik ga lekker ijsje eten. En ik ga dan misschien straks wel gewoon nog een tosti maken of zo. Als ik honger krijg. Maar nu niet. Nou, het shirt is uit hoor, want alle drie de Nederlanders hebben verloren. Er komt nog wel één andere wedstrijd, maar ja, nee hoor. Ik ga ook even hula hoepen en dat vind ik het makkelijkst op blote buik. Dus vandaar, ik doe mijn tweede kwartiertje nog even. Dat was een heel zielig miauwtje. Dat was er een halve. Maar ja, ze hebben wel allemaal verloren. Wel goede wedstrijden, kranig geweerd. Het was niet van Gerwe, dus weet je, dat shirt, ja, ik wilde geloven dat het niet geholpen heeft, maar... Ik ga plassen en dan doe ik even gewoon nog een ronde. Deze geweldige sexy vent is thuis. Ginny. Kusje van Ginny. Of ik misschien baked oats voor hem wilde maken. Want ik had hem een foto gestuurd dat hij zo goed gelukt was. En ja, die kept er zin in. Alleen we hebben dus een experimentje gedaan. Ik doe het dus altijd met havermout. Toen zei hij, denk je dat het ook met muesli kan? En dit is de favoriet momenteel. Deze is echt goddelijk. Het is de Raspberry Caramel Fudge. Ik zal het linkje in de beschrijving zetten. Want als je via die link bestelt, krijg je dus het gratis pakket erbij. Krijg je dit pakket erbij met de drie smaken. En ze zijn echt fantastisch lekker. Maar we hebben ze dus. Nu hebben we dus muesli in de baked oats gedaan. En ik heb geen idee of dat goed gaat. Maar dat gaan we nu ontdekken. Hey. Who are the two forks for? I only need one. I need to taste how it is with the muesli. Oh, it's still a little bit liquid. I like it. Okay. Misschien dat de havermout inderdaad wel een klein beetje helpt met... Oh nee, nee, het is wel echt een cakeje. Hij is gewoon nog heel heet. Lekker? Very nice. Nice breakfast, right? I wish. I can make it for you. What do you eat for breakfast? Nothing. As always.
muesli kan gewoon. Het is wel, ik denk dat ik nu iets minder had gebruikt, omdat ik het ergens ook gewoon een beetje zonde vond. Omdat ik dacht, ik weet niet, die muesli is zo lekker. Een havermout is maar havermout, weet je wel. En daarom was die iets zachter. Maar hij, ja, het was wel echt heel lekker. Het gaf wel, zeg maar, omdat hier ook nog stukjes gedroogd fruit in zitten, geeft dat wel die extra zoetigheid nog mee. Dus kan wel. Maar havermout is echt helemaal prima als je er gewoon fruit bij doet. En het is wel een stuk goedkoper, want zo'n zak havermout is volgens mij nog geen 2 euro. Terwijl één zo'n bus muesli is iets van 10 euro, geloof ik. Dus wat dat betreft, wij hebben nog even genetflixt. En ondertussen heb ik gedoucht. Dit wordt wat morgen, denk ik. Ik heb echt al uren om niet op mijn telefoon. Die was hier aan de lader. Letterlijk niemand heeft me gemist. Heerlijk. Morgen heb ik afgesproken dat ik even langs mijn ouders ga met de lunch om nieuwe boeken te halen. Dus dat was goed nieuws. En morgenavond, dat is ook wel leuk, ga ik helpen bij Goedriek op zijn werk. Want die hebben dus 2 of 3 coronazieken. Dus die zaten echt heel erg omhoog. En die zeiden van, zou je vriendin in ruil voor een etentje een paar uurtjes willen helpen? Ik zeg, zeker weten. Zeker weten. Dat is goed vrijwilligerswerk. En dat is ook wel leuk voor ons om weer samen te werken. Dus dat ga ik niet vloggen. Maar ik kan uiteraard later wel, ja, wat voor updaten. Ik kan helemaal geen update. Gewoon dat het leuk was. Ga ik vanuit. Dus dat ga ik morgenavond doen. Nu ga ik knuffelen. Met Trappy en slapen. Heel erg bedankt voor het kijken. En ik zie je weer bij de volgende video.